En ondertussen is dit het schilderij van Frans Manders. En Frans Manders die zegt, dat is een mooi project. Een schilderij maken over het thema hoop. Dat is goed. Alleen ik vind, zegt hij, als je een schilderij maakt over het thema hoop, dan moet het vrolijk zijn en gelukkig zijn. Dus in eerste instantie dacht ik dan, ik schilder mijn vrouw. Die ziet er namelijk zo uit, met carnaval. Ik dacht, dat is een hartstikke goed idee, dat doe ik, hè. En, maar ze hebben vaak tegen mij gezegd, ik kan mooi schilderen. Maar ik zou eigenlijk wat meer abstract moeten proberen of zo. Dus ik denk, ik ga op onderzoek uit, maar ik kwam bij jullie project terecht. Hij zegt, dat is een serieus project. Met die hele vrachtwagen rond de wereld. Weet je wat, zegt hij, ik schilder mijn vrouw niet, want ja, dat is meer een buurtaangelegenheid. Ik schilder gewoon de meest wereldberoemde clown van de wereld. Gelati, die heb ik geschilderd voor jou.